De scholen zijn weer begonnen. Op basisschool De Lier in Merselo was de aftrap extra feestelijk. De leerlingen kregen daar voor het eerst les in het nieuwe schoolgebouw. De opening werd verricht door directrice Debbie Broeren en de jarige leerling Iris de Mulder. Daarna konden de leerlingen en de docenten op zoek naar een nieuwe werkplek. De allereerste voorbereidingen zijn al heel lang geleden. Maar zo voor de vakantie, toen we alles gingen inpakken, toen begon het wel echt te kriebelen dat we hier naar binnen mochten. Dus blij dat we hier nu zijn. Ja, de kinderen zijn ook eindelijk binnen. Ja, hoe was het vanmorgen? Ja, heel leuk. Echt samen knus geopend. Echt met de kinderen en de ouders. En samen gewoon de school ingegaan en nu gewoon lekker begonnen. Zoals je bij iedere schooldag eigenlijk begint. Ja. Ja, en hoe was het voor jou om voor het eerst weer in de nieuwe school te zijn, vergeleken met de oude? Ja, spannend. Want er moest vanochtend nog wel wat gebeuren. De ballonnen opblazen, dat soort dingen. Maar gezonde spanning en zin in. Gewoon lekker beginnen met de kinderen samen. En kijken of alles wat je zo bedenkt, zonder die kinderen, of dat dan ook echt kan in zo'n nieuw gebouw. Ja, een feestelijke week, zo na de zomervakantie. Was dat nog meer op het programma? In de ochtend gaan we een videoclip samen opnemen met de hele school. We gaan gezellig met z'n allen proosten op het nieuwe schooljaar. Vanmiddag komt er nog een goochelaar optreden. En morgen gaan we een fotospeurtocht doen om te kijken of de kinderen echt alle hoekjes van de school al kennen. En dan sluiten we zo de week af eigenlijk en dan gaan we gewoon lekker beginnen met de klas. De ouders krijgen vanmiddag nog een rondleiding. Ongetwijfeld hebben heel veel mensen de school al gezien. Hoe zijn de reacties tot nu toe? Ja, heel positief. Iedereen zegt echt wat een mooie, grote, lichte ruimte ten opzichte van het vorige schoolgebouw. Ja, dus ik ben heel benieuwd hoe het ook is als de kinderen er nu echt in zijn. Ja, en dan nu de nieuwe Lier. Mis je de oude Lier ook al een beetje? Het oude had ook wel iets. Het was een beetje authentiek en dat had ook wel zijn charmes. Alleen, ja, dit is gewoon in alle opzichten zoveel beter. Qua ruimtes, qua lucht, qua alles is dit wel echt een topverbetering. Ja.